Lieve mensen in Zuid-Limburg en met name de mensen in Heerlen. Fantastisch nieuws gekregen vandaag. Wij met Les Miserables komen ook naar het Parkstad Limburg Theaters in Heerlen. En wat vind ik dat fijn. De stad waar ik ben opgegroeid, het theater waar ik zoveel producties als klein jongetje heb gezien. En waar mijn inspiratie voor musical en theater begonnen is. Om eindelijk terug te keren naar huis en met deze prachtige voorstelling in Heerlen te staan is een grote eer. Mijn naam is Milan van Waardenburg, ik speel de rol van Jean Valjean en wij kunnen niet wachten met onze fantastische cast en live orkest om helemaal af te reizen naar het zuiden om deze prachtige voorstelling ten tonele te brengen. We komen niet alleen in Maastricht, maar dus ook in Heerlen en zo geven wij iedereen de kans in Zuid-Limburg om deze prachtige voorstelling te boeken. Kaartjes kunt u bestellen via www.plt.nl. Mis deze kans niet. De langstlopende productie in de wereld. En deze komt naar Zuid-Limburg. Ik zou het een eer vinden om u daar te bezoeken en ik ga mijn uiterste best doen. Wij gaan ons uiterste best doen om een prachtige voorstelling voor u neer te zetten. Tot in Heerlen en adieu.